Hoe is het eigenlijk met jouw kleine man? Want je bent nog niet zo lang geleden bevallen. Nee, goed. Hij is 2 maanden en 2 weken ondertussen. Dus het is, hij groeit als kool, zeggen ze. Maar dat is wel echt zo. Dat babytje is er al helemaal vanaf. En hij begint nu te lachen en te herkennen. En dus dat is wel heel leuk. Ja, en iedereen vraagt me de hele tijd of ik borstvoeding ga geven. Doe jij dat? Ja. Ik geef borstvoeding. Ik heb met Jada ook een 6, 7 maanden gegeven. En, toch zo lang? Ja, en dat ga ik nu proberen om dat ook te doen. En het gaat goed? Ja, eigenlijk wel. Je had hem mee moeten brengen, hè? Ja, maar als ik kan garanderen dat hij stil is, dan is dat geen probleem. Weet hem veel? Ja, als hij wakker is hij, heeft eigenlijk altijd honger. Dus hij wil altijd maar eten. Is er een groot verschil tussen Jack en Jada? Ja, dat vooral eigenlijk. Jada, die was grappig, die was voldaan, die had gegeten en dat was in orde. En Jack is zo meer, die denkt, ook al heeft hij maar een uurtje geslapen en er zit nog maar 2 uur tussen de voedingen, dan wil hij alweer opnieuw eten. Dus hij wil is dat niet vermoeiend? Ja, dat neemt wel wat krachten af, denk ik. Hè. Maar ik probeer mij goed te verzorgen, gezond te eten. En Brian helpt mij ook wel, dus als hij thuis is. Ja, is het een beetje een huisvader? Ook? Ja, zeker. Brian is hij is super op dat vlak, dus dat is wel fijn. Ja. Zeg, en je zei daarnet, ik moet me terug een beetje aanpassen aan het leven in België. Valt dat dan zo mee, nu thuis zitten, 2 kinderen hebben? Dat is toch wel helemaal iets anders dan je jaren gedaan hebt, hè? Dat op zich vind ik leuk, maar het is zo bijvoorbeeld... ik ben van Bree, maar uiteindelijk... Ik ben in Antwerpen ben ik naar school gegaan. Ik ben altijd in het buitenland geweest. Dus ik ken ook eigenlijk heel weinig mensen. En dat is nu wel leuker. Nu leer ik eigenlijk mensen die ik toen zo van eens 1 keer per jaar zag eigenlijk. Die begin ik nu zo wat beter te leren kennen. En ook een leuke vriendengroep op te starten. En zo. Dus dat is eigenlijk wel fijn om het gewone leven te kunnen beleven. En heb je dan spijt dat je dat niet eerder had? Of? Nee. Weet je, dat was voor mij... was er niks anders dan tennis eigenlijk. Toen dat ik begon en toen dat ik internationaal ben beginnen reizen, was tennis eigenlijk alles. Maar ik vind het heel leuk om nu... met mijn zus, die woont in Hasselt, maar om gewoon bij wijze van spreken in de wagen te kunnen springen en te zeggen van oké, nu gaan we eens naar Winterwonderland of zo'n ding. En dat is eigenlijk wel fijn, want dat heb ik eigenlijk nooit echt kunnen doen, dus daar geniet ik nu wel van. En kan je daar dan op je gemak rondlopen of moet je dan constant handtekeningen uitdelen? Nee, handtekeningen niet. Alleen is dat te veel mensen nu als ik dan, want we zijn een aantal weken geleden geweest, denk ik. En toen veel mensen wilden aan de kleine komen en zo, en dat is zo wel even, die willen ze, en die vragen dan, mag ik een foto van hem nemen? Of, dus dat is dan af en toe wel wat minder, maar als dat naar mij is, dan is dat, vind ik dat geen probleem. Maar de mensen zullen jou ook wel een beetje missen, zo, hè? We hebben jaren zijn verwend geweest op het gebied van tennis en nu ligt dat toch allemaal een beetje stil, zo, hè? Ja, het is natuurlijk, ik denk dat zowel Justine als ik hebben een heel lange, mooie carrière gehad en een tennisseizoen is lang, dus dat begint in januari en eindigt in oktober, november. En dus wij kwamen heel vaak op tv en wij speelden uiteraard die grote belangrijke toernooi. Daar deden wij het heel goed, maar we hebben ook geluk gehad dat Kirsten Flipkes het dit jaar ook goed gedaan heeft. Daar kom je goed mee overeen, hè, met Kirsten uiteraard. Je moet eens zeggen dat ze het moet komen. Hè, ik zal het eens zeggen. Gevraagd. Ik heb deze middag nog met haar getraind. Had je er mee moeten brengen? Maar die moest alweer verder naar de kine en zo. Ja. Dus, maar je helpt daar wel wat? Ja, een beetje. Ik denk dat het... ik probeer haar te helpen en nu probeer ik een aantal wat balletjes met haar te slaan, omdat we spelen op 11 december in het Sportpaleis. Spelen wij een wedstrijd. Ja, dus, de Kim Kleisters Invitational heet dat, hè? 11 december. Daar ga je zelf dus ook spelen? Ja. Ik ga daar een dubbel gemengd wedstrijd spelen. Enkel nog niet. Dat was nog iets te snel, denk ik. Ja, maar Kirsten Flipkes speelt tegen Anna Ivanovic, een enkelwedstrijd. Dan gaat er een concert zijn van Piet Godard, van Ozak Henry. En dan speel ik met Xavier Malisse tegen Henri Leconte en Kirsten Flipkes een dubbel gemengd wedstrijd. En dan ga je er helemaal voor? Is het dan echt weer om te winnen? Dan komt de competitie om te winnen? Dat gaat wel plezierig zijn ook. Maar ik ben natuurlijk... ik kan niet tennissen zonder me 100% te geven. Dus uiteraard ga ik dat ook weer doen. Ja. En kunnen mensen daar naartoe komen? Gewoon, of hoe? Ja, dus gewoon via de site van het Sportpaleis kunnen ze tickets bestellen. Oké. Ja, je bent natuurlijk een grote ster. We zijn enorm fier dat we zo iemand in Limburg hier hebben. Maar dat wil ook zeggen dat je soms wel eens nagedaan wordt op televisie. We hadden Nathalie Meskes nog maandag bij ons in de studio. En kijk eens even mee wat zij heeft gezegd. België is
trekt tenniskampioene Kim Kleisters zich elke zaterdag om 11 uur terug voor een date met zichzelf. Ja, mijn leven is echt wel een ware heksenketel. Soms tennis, sponsordeals, Jada, Brian, de honden, goede doelen, fotoshoots en nog meer tennis en sponsordeals. Ja, en soms denk ik wel van, hoe rustig aan, Kim. En dan moet ik echt weg van de koord. En zoals dit, zaterdag 11 uur, is echt mijn moment, zeker en vast. Ja, eindelijk. Hier heb ik echt naar uitgekeken. Het is echt zo'n moment voor mezelf, zo me-time. Ja, in feite is het eigenlijk meer we-time. Kijk, dat ben ik. Chic, hè? Even kijken, vandaag speel ik tegen... Dat zijn Venus en Serena. Ja, ik speel heel vaak tegen hen, maar ja, dat gaat nu niet. Heb je gekregen ooit van Kim Kleisters zelf? Nee, eigenlijk niet, nee. Het is een van de weinigen die ik nadoe die ik nog nooit echt ben tegengekomen. Is het echt? Ja. Oei. Dan zullen wij haar woensdag misschien eens vragen wat ze ervan vinden. Dan zullen we het u laten weten. Oké. Ja, voilà, Kim. Je bent ze nog nooit tegengekomen? Nee, nog nooit. Nee. En kan je ermee lachen? Want sommigen vinden het niet leuk, hè? Oh, ja, nee, ik vind dat helemaal geen probleem. Ja? Nee, ik vond het zelf grappig. Ik denk dat ik in het buitenland was toen dat het op tv is gekomen. En ik had zo via gehoord van, je moet echt eens kijken, want het is echt wel grappig. En dan heb ik, een aantal maanden heb ik het dus op YouTube gezien en ik vond het echt wel grappig. Herken je jezelf erin? Of heb je zoiets van, doe ik echt zo? Een aantal dingen wel, eigenlijk. Zoals? Ja, gewoon de manier waarop dat ze spreekt. Ik weet dat ik snel praat, ook al ben ik Limburgse. Met die wie, wij hebben geen wie thuis, dus dat is misschien iets. Maar het was, ik vind dat super grappig. Ja. Ja, en Brian en ik hebben daar eens goed mee gelachen. Oké, dus dan zullen we die boodschap Oh ja, dat vind ik geen enkel probleem. Nee. Ja. Zeg, Marco Borsato komt zo meteen. Ken je hem? Volg je hem? Ben je fan? Ja, ik al van zoveel jaren terug ben ik eigenlijk al fan en al regelmatig naar een concert geweest. En een aantal jaar geleden heb ik hem dan persoonlijk kunnen ontmoeten Je hebt hem na al een van ontmoet. zijn concert. Ja. Toen ben je...